Ja, straks hebben we nog Patrick Smeets bij ons te gast en nog een nieuwe aflevering van Aan de Gang met Frans Teunis. Maar nu eerst bij ons te gast aan tafel Ton van Rijn. Die kent je natuurlijk wel, dat is een van het lands bekendste kinderboekenschrijvers. Maar ook zijn zoon David van Rijn is nu begonnen met schrijven. En ze zien allebei bij ons te gast vandaag. Welkom heren. Goeiedag. Hallo. Ja, veel wetten natuurlijk altijd veel heb geschreven, van verschillende soorten werken, ook van hoorspelen tot romans, tot gedichtenbundels, noem maar op. Maar wat veel niet van je weten, is dat je ook heel actief betrokken bent bij een stichting in Afrika. Ja, Lalibela. Ik kom al in mijn hele leven in Afrika. Ik ben ouders correspondent van kranten in de jaren 60, 70, als hier jong nog, hè, door terechtgekomen. Maar als je in Afrika komt, dus u zag de Nermoot. En zo zien we een jaar 34, 38 jaar geleden met een paar vrienden, een arts die daar werkte. En zien we met een stichting begonnen in West-Pokot aan de grens van Uganda en Kenia. En die stichting die was vooral bedoeld tegen de besnijdenis van jonge meisjes. Die waren door heel gruwelijk. Dat zal ik maar niet beschrijven. Nee. Daar stierven er heel veel aan. Nou ja, die stichting heeft heel veel succes gehad. En de besnijdenis is in dat gebied helemaal opgegooid. Niet alleen door ons werk, maar er waren heel veel van die kleine stichtingen, organisaties en nonnen. En van alles wat er werkte en allemaal tegen die besnijdenis. Maar dat was een succes en toen was dat klaar. Maar ja, ik was toen voor de Volkskrant een aantal artikelen over de uitgehakte steden in de wereld aan het schrijven, zoals Petra in Jordanië. En toen waren ik in Ethiopië, een jaar of 25 geleden, denk ik. En in Lalibela, daar zien die uitgehakte kerken in de rotsen. Heel beroemd, heel beroemd. Nou ja, er lopen nog kinderen langs de straat te sterven. En hij was toevallig bij mij en we zijn ter plekke met een nieuwe stichting begonnen. En dat is de stichting Lalibela die genoemd is naar die stad. En daar zit je er allebei actief bij betrokken? Altijd niet, ja. David, die was vroeger sportman. En ben nu eigenlijk schrijver, schilder, fotograaf en met als hoofdthema ook Afrika. Wat heeft dich zo bezield met Afrika? Ja, ik heb een rondreis gemaakt met mijn vader door Ethiopië. En toen ben ik eigenlijk op het land verliefd geworden. En toen ben ik eigenlijk direct weer teruggegaan. Toen ik in Nederland was, 3 weken later was ik terug in Ethiopië. En ben ik er lange tijd verbleven. Omdat het leven van de mensen me heel erg aansprook. En ja, de goede en de slechte dingen, om het zo maar te zeggen. Ja. En ja, op het moment nu ben ik gewoon contrastkunstenaar. En probeer ik het te uiten in mijn schilderijen, mijn beuk en mijn fotografie. En wat bedoel je precies met dat contrast tussen riek en arm? Ja, tussen riek en arm. Een voorbeeld is bijvoorbeeld het Sheraton Hotel in Addis Abeba, de hoofdstad van Ethiopië. Daarneven heeft ze gelijk de moor met allemaal die landenvlaggen. En achter de moor heeft ze de Sloppenwijk. In Sheraton kost de goedkoopste kamer $339. En de mensen in de Sloppenwijk, ja, die kunnen dat maximaal in 1 jaar verdienen. Want ja, de lonen liggen niet hoger dan tussen de 15 en 20 euro. Dus ja, dat is natuurlijk erg contrastrijk en ja, niet echt leuk om te zien, maar zo is het gewoon. En dan heb ik ook foto's van mensen die aan het zwembad liggen van de United Nations. En achter de moor van het zwembad is de straat. En daar liggen mensen eigenlijk gewoon op straat. Waar ik wel eens foto's van maak. Het is erg vreed, hè. We moeten dus vertellen, de foto's die op de achtergrond zijn, dat zijn allemaal foto's van David, ja, die er in het fotoboek het vermeld. Maar David, is het ook zo dat de meeste mensen weten dat, we hebben een zwaar ongeluk gehad, we zijn eigenlijk als een wonder best weer fantastisch bovenop gekomen. Heeft dat ook iets met in de drijf te maken? Ja, dat heeft absoluut wel met een drive te maken, omdat mijn leven is er wel door veranderd. Vroeger was ik gewoon 100% geïnteresseerd in de sport. Ik heb sportschool gestudeerd, CIOS, en op redelijk niveau gevoetbald. En ja, altijd met sport bezig geweest en altijd trainer geweest. Ja, en dan houdt het op, dan verandert hun leven eigenlijk 100%. En ik moet blij dat mijn vader me toen meegenomen heeft in Ethiopië. Want toen gingen mijn ogen weer open voor de prachtige dingen in het leven. Omdat ik toch wel weer opnieuw op mocht lopen, opnieuw op mocht leren praten. Ik moest mijn rijbewijs weer gaan halen. Toen zei de instructeur zo tegen mij in de Rielis auto, die kent ze niet hard genoeg remmen meer. Dus ik trapte keihard op de rem. Had gelukkig een rem, want anders waren ze door de goede boete gevlogen. Maar ik was gewoon redelijk boos op de situatie. En ja, bij het GAK toen, terwijl ik CIOS gestudeerd had, zei ze tegen mij, ja, de kind 4 uur per dag in een poetsploeg werken, dat toezicht is op zich.
En toen had ik zoiets van, oké, wegwezen. En toen heb ik gewoon hele lange tijd in Afrika verbracht. En zelfs ook gewoond in Ethiopië en Kenia. Je was toch trots zijn op zo'n zoon, hè? Als dat Ja, net zo vandaan komt, dan... is natuurlijk dat hij schrijver is geworden. Want toen ik klein was, ik heb hem de beuk erin proberen te stampen, weet je wel. Maar het ging niet. Ik ben nou met de kleinkinderen bezig en dat lukt een beetje beter. Met hem ging het helemaal niet, maar dan leusde zich de pletter. De hele wereldliteratuur ligt nou op zijn nachtkastje. Ja. Ja. Je hebt heel veel te lezen, want ik heb toes heel veel boeken. Ik collectioneer boeken. Ik heb bijvoorbeeld over de bokrijders, mijn beroemdste boekdingen in Limburg, heb ik meer dan 400 titels. En over Maastricht heb ik pas een boek geschreven. Hè. En daar heb ik 800 titels voor verzameld. Ik moet me altijd helemaal inlezen. Dus ik heb dat. Dus 22.000 boeken die ik toes heb, die kinderen moeten nog allemaal lezen. Oei, ja, dat is nog werk te doen, hè? Ja, dat is nog behoorlijk wat, maar ik kies ook zelf wel mijn eigen beukenhoed. Dus, wat me opviel is dat ook in die boeken toch ook om de underdog gaat, de zwakkere mensen in de samenleving. En dat is toch ook het wat in uw boeken ja, ik kom zelf uit wat zijn heldenpannen vandaan kwamen, een achterbuurtje noemde. Dat was de arbeidersbuurt, dat was geen achterbuurt. Het waren alleen de armste buurt, weet je. En ik heb dus die drive vanuit die mensen, hè, de warmste buurt van Helden noem ik het nog altijd. Hè, want die mensen waren allemaal met elkaar verbonden. En dan kreeg ze overal boterhammen bij achter elke deur. Overal waren heel veel kinderen, dat leefde allemaal door elkaar. Hè. Dus daar heb ik een hele warm gevoel bij. Maar dus die schrijvers die over dat soort mensen schreven, zoals bijvoorbeeld Anton Kolen en Louis Paul Boon, dat waren in mijn jeugd al mijn lievelingsschrijvers. En zo'n schrijver ben ik gebleven. Ik ben ook heel druk. De zoon van Anton Kolen genoemd. Ik heb hem toevallig ook heel goed gekend. Ja, goed dat PL-gebied, hè? Ja, maar wat terug, dat is toch die sociale bewogenheid, die betrokkenheid bij het leed van anderen. Dat is niet echt typisch voor een kunstenaar, laat ik het maar zo zeggen. Laat me voorzichtig goed drukken. Maar. Ja, wat is een kunstenaar? Nou, je zit allebei kunstenaars, van de kunst. Dus, maar dat is niet typisch voor kunstenaars. Het zijn vaak mensen die egocentrisch zijn en niet voor anderen openstaan. Maar als je dat bij jeugd ziet, is dat toch heel anders. Ja, maar dat leed proberen we nu juist te veranderen in het positieve ervan. Het fotoboek van mij, Het Land van de Verbrande Gezichten, dat is een zeer positief boek over het leven in Ethiopië, van de jonge mensen tot en met de oude mensen. En ja, toch gaat het erover dat... Ja, ze hebben geen bejaardenhuis in Ethiopië, maar wel, oma zit gewoon thuis in huis. En er zitten nog 3 generaties jonger als haar erbij. Dus dat is gewoon fantastisch om dat te zien. Die zitten gewoon altijd bij elkaar. En daar kunnen we weer misschien nog veel van leren. Dat denk ik wel, want bejaardenhuizen vind ik natuurlijk ook niet zo prettig. Dus, Ja, we hebben door met de stichting ook, we doen eigenlijk hetzelfde zoals de mensen leven. We vinden oude vrouwen op straat, hè. En die komen in onze bejaardenhuis en dan na een jaar zien ze in plaats van 80 jaar zoals geleken, lieken ze 50. Ja, dan zien ze goed verzorgd. Dan kunnen ze weer zelfstandig wonen en dan bouwen we een huisje of huren een huis. En dan krijgen die een paar kinderen erbij, invalide kinderen, blinde kinderen. En zo stichten we nieuwe gezinnen. Dat zien dus de meeste, zo helpen we de meeste bits. Ja, geweldig. Ja. En zo hebben we een paar 100 gezinnen. Ja. Met de stichting. Ja, alle respect hoor. Ja. Zeg, en vanavond zit je te gast in Stadscafé Du Commerce in Weert. Ja. Als onderdeel van Cultureel Café Weert. Ja. 2 uur door een programma. Wat gaat je doen? Wat gaat je laten zien? Of nou, het is een literaire avond. We werden geïnterviewd en we gaan wat lezen en dan wat vertellen natuurlijk. Ja. Meestal is dat bij zo'n literaire avond wat discussie met de zaal en zo. Het publiek mag ook actief deelnemen. Ja, dat vinden we altijd het leukste om met het publiek in discussie te gaan. Want er zien er altijd die veel meer weten dan wij zelf. Hè. Als we over Afrika praten, zien er altijd heel veel mensen die zelf ook in Afrika zijn geweest. En die ook een mening erover hebben. Dus, maar of ze veel meer weten dan nog, dat van zich ernstig te betwijfelen. Ze denken dat misschien zelf. Nou ja, sommige mensen weten veel. Hè. Ja. Afrika is natuurlijk een heel goed continent. Afrika is in 52 landen en de meeste mensen zeggen, ja, we zijn in Afrika geweest. Dan hebben ze het meestal over Zuid-Afrika en de Krugerparken. Afrika is in 54 landen. Hè. En er zijn 3 landen die zijn op zich groter dan heel West-Europa. Zoals Soedan is groter dan heel West-Europa. Dat is niet veel te stellen eigenlijk. Ja, dat is niet veel te stellen. Congo, dat is groter dan West-Europa. Er zijn 32 totaal verschillende volken en 140 talen. Alleen in Ethiopië zijn al 32 talen. Ongelooflijk.
Die verschillen van zoals het vindt van het Spaans. Ja. Maar ja, Ik ben toch van de overtuiging dat er vanavond op die lezingen heel veel lui zijn die dit bijvoorbeeld niet weten, Tom. Nee, Nee. precies. En dat hebben ze toch wel weer wetgekregen dankzij TV Limburg vandaag. Tegen Limburg en ook natuurlijk Dina Roman. Ja, dat zeker. Maar veel mensen denk ik ook niet weten hey, dat een donkere als witte mensen allemaal als eind ziet. Maar wij zien vaak ook de donkere mensen als eind. Maar als ze zelfs door leven in Kenia en Ethiopië, op een gegeven moment kunnen ze gewoon de volken eruit halen. En dan weet ze denken in Nigeria, dat is echt zo. En dat had ik nooit gedacht, maar zo is het echt. Ja. Heel erg bedankt voor uw komst naar de studio en voor uw Zeer uitleg. gedaan. En heel veel succes natuurlijk wij met en uw literaire werk en het werk voor de stichting. En natuurlijk veel plezier vanavond. Dank u wel. Dank u wel. Hè. Oké.